De GGD trekt de provincie in om Zeeuwen over te halen zich toch te laten vaccineren. We hebben bijvoorbeeld gezien dat op een dag dat wij hier met de bus waren in de gemeente Tholen, we al 170 prikken bij Tholenaren hebben gezet. En verder in deze Zeeland nu. Eindelijk een oplossing voor sportcomplex Omnium. En massa-ontslag hakt erin bij Koos de Meij. Goedenavond. Voorlichting geven op de plekken waar nog veel te winnen valt, prikken in de buurt en borden langs de weg met de oproep om na te denken over vaccineren. De GGD Zeeland zet op allerlei manieren in op een hoger vaccinatiepercentage in de provincie. Want 1 op de 5 Zeeuwen heeft zich nog niet laten vaccineren. Er valt daardoor nog veel te winnen volgens de GGD. De Milvliet in Tholenstad. Samen met Rijmerswaal is Tholen de gemeente waar de minste inwoners een prik hebben gehaald. En daarom is het belangrijk om juist hier te zitten, zegt de GGD. We hebben gemerkt dat afstand inderdaad een drempel is geweest voor mensen waarom ze zich eerder nog niet hebben laten vaccineren en toen het dichtbij kon wel. Want dat is een van de belangrijkste lessen van het afgelopen jaar geweest, zegt de GGD. Het helpt om letterlijk zo dicht mogelijk bij de twijfelaars te gaan staan. Zo hebben prikbussen die toerden door Zeeland voor duizenden extra vaccinaties gezorgd. We hebben bijvoorbeeld gezien dat op een dag dat wij hier met de bus waren in de gemeente Tholen, we al 170 prikken bij Tholenaren hebben gezet. En dat geeft toch aan dat het echt wenselijk is voor de mensen om een priklocatie dichtbij te hebben. De bussen staan inmiddels in de winterstalling, maar prikken dichtbij zoals hier in Tholen is gebleven. In totaal kan het nu op 12 plekken door heel Zeeland. De meeste mensen komen hier op afspraak voor een boosterprik, maar een enkeling komt nog voor een eerste of tweede prik. En dat mag zonder afspraak. Ik heb het nu ook begrepen in ieder geval van insiders hier en zeg maar over het web en op het telefoon, via telefonisch verkeer. Maar ik ben wel blij dat ik toch de tweede te pakken heb in ieder geval. De komende tijd zet de GGD vooral in op voorlichting. Grootschalig, met borden langs de weg, maar ook gerichter. Medewerkers gaan naar voedselbanken en ROC's om daar informatie te geven. Het is monnikenwerk, maar de moeite waard, zeggen ze hier. Zeker dat wij in Zeeland nog niet aan het plafond zitten qua vaccinatiegraad. En dat zien we op bepaalde plekken in Zeeland met hele mooie voorbeelden als wij voorlichting geven. Waarbij mensen misinformatie hebben gekregen via social media bijvoorbeeld. En op het moment dat ze horen van wat doet een vaccin nou echt, dat ze denken, hé, ik wil toch voor mezelf en voor mijn naasten die prik. En die gaan dan toch voor hun eerste prik. Ik vind dat heel mooi om te zien. Aangeschoven is verslaggever Marieke Kerklaan. Ja, je ziet het, Marieke, als je maar naar ze toe gaat, dan komen ze wel, hè? Ja, dat blijkt. Afstand speelt inderdaad een belangrijke rol. Ja. Hoeveel Zeeuwen hebben nu al op deze manier, hè, door deze extra moeite die de GGD erin steekt, toch een vaccinatie gekregen? Dan heb je het over 14.000 Zeeuwen. Ja, dus dat is een behoorlijk aantal. 14.000 is inderdaad een behoorlijk aantal. We hoorden in het filmpje dat 1 op de 5 Zeeuwen nog niet is ingeënt. Afstand speelt dus een rol. Maar gaat het eigenlijk hier in Zeeland niet gewoon om het geloof? Nou, daar is de GGD heel voorzichtig over. Daar doen ze eigenlijk geen uitspraken over. Wat ze dus wel zeggen is, het gaat om informatie geven en het gaat over in de buurt zijn. En daar blijven ze dus de komende tijd op inzetten. En zeggen ze, daar valt ook nog heel veel winst te halen. Marieke Kerklaan, dank je wel. 70-plussers kunnen nu een speciaal telefoonnummer bellen om een afspraak te maken voor een boosterprik. Dat gaat dan via het callcenter van de gemeente Terneuzen. De gemeente schiet de GGD en de 70-plussers te hulp omdat er vaak lange wachttijden zijn bij de telefoonnummers van de GGD zelf. Digitaal kan er ook een afspraak gemaakt worden, maar dat is voor veel ouderen ingewikkeld. Het telefoonnummer is 0115 in Terneuzen dus en daarna 455 3x0. Er is na jarenlang gesteggel een oplossing voor het verliesleidende sportcomplex het Omnium in Goes. De gemeente neemt de gebouwen en het onderhoud op zich en heeft daar 15 miljoen euro voor gereserveerd. Het Omnium zelf doet alleen de exploitatie. Het is belangrijk omdat de exploitatiekosten nu helemaal losstaan van het onderhoud. En het onderhoud was echt een hele grote post. Het is natuurlijk een groot complex en dat kost veel geld om het te onderhouden. En nu is duidelijk wie waar verantwoordelijk voor is. Zorgenkind van het Omnium was altijd het tropisch bos. Duur in onderhoud, maar het trok nauwelijks betalende bezoekers. Het onderhoud van het bos gaat dus nu naar de gemeente en is door bezuinigingen goedkoper geworden.
In verhouding zijn de kosten van het tropisch bos veel kleiner dan voor het onderhoud. Het tropisch bos is geen molensteen om de nek van Omnium. Niet meer, nee. Toch wordt komend jaar een andere bestemming gezocht voor het tropisch bos. Natuur- en Milieueducatie Schouwen-Duiveland heeft samen met de gemeente een 500 uren zwerfafval-challenge opgezet voor inwoners van de gemeente. Het houdt in dat we mensen vragen om alle uren die ze hebben opgeruimd bij ons door te geven, zodat we hopelijk tot de 500, misschien wel 1000 uren komen. De wandelaars kunnen zich de komende weken inschrijven bij de Natuurclub en lenen dan een knijper, handschoenen en een afvalzak. Want zwerfafval is er overal. Ja, jammer genoeg wel. Ja, we zien echt veel zwerfafval nog steeds liggen in de kernen, maar ook wel op het strand. Ja, het is eigenlijk overal. Zeker als je gaat kijken. Als je eenmaal echt gaat kijken naar zwerfafval, dan zie je het eigenlijk overal liggen. Ondanks corona houden veel Zeeuwse kerken toch een nachtmis, maar wel in aangepaste vorm. De Bonifatiuskerk in Kwadendamme hield de mis vanmiddag al om 3:30. Het is vervroegd omdat dat door de bisschop eigenlijk eerst aangedragen is. Dus de bisschop heeft bepaald dat na 5 uur geen bijeenkomsten plaats mogen vinden in de kerk. Andere kerken houden vanavond toch een nachtmis, maar dan online. In Kwadendamme hebben ze bewust niet voor een online dienst gekozen. Omdat de fysieke aanwezigheid voor ons en ook voor de andere mensen die de dienst bezoeken, dat meer beleving geeft. Op eerste kerstdag, morgen dus, is er ook een dienst in de kerk in Kwadendamme. Na 45 jaar boegbeeld te zijn geweest voor vakbond FNV, houdt Koos de Meij ermee op. Hij gaat met pensioen. De Meij had de laatste jaren de metaalsector in Zeeland in zijn portefeuille en maakte daardoor het massa-ontslag bij aluminiumproducent Zalco van dichtbij mee. Koos de Meij weet het nog als de dag van gisteren. De ontreddering bij de 600 werknemers van Zalco toen ze vlak voor de kerst in 2011 hoorden dat ze op straat stonden na het faillissement van de aluminiumproducent. Ik kan me nog herinneren dat wij 's morgens voor de poort stonden en een van de medewerkers zo boos was over de ontstaande situatie dat hij zo'n gietmachine, laten we zo zeggen, of hoe noem je dat, zo'n bulldozer-achtig iets ging pakken en daarmee naar het hek toe reed. Dus ja, en wat wilde hij doen? Ja, dat was de vraag een beetje, maar hij hield gelukkig staande. En dat doet je zelf ook al wat, maar de mensen hebben er niks aan om dat te ervaren. Maar wel even overdenken en tegen je vrouw erover praten van wat er allemaal gebeurd was en hoe dat bij je overkwam. Ja, zeker wel. Je bent gewoon mensen, hè? Ik bedoel... Koos de Meij komt uit Utrecht en werkte en woonde voor de FNV op verschillende plaatsen. Ja, dit is een foto van een actie bij Papendrecht van Fokker. En daar was een stakingactie. En daar was ik bij. 's Morgens 4 uur je bed uit en je collega's helpen. Dat was een mooie actie. En ik kreeg deze foto bij mijn afscheid van een collega. Dus ja, dat is een dierbare foto. Dat is heel mooi. De Meij en zijn vrouw hebben inmiddels hun hart verpand aan Standplaats Zeeland. Toch een provincie waar mensen misschien minder snel de barricades opgaan. Maar dat verschilt per deel, zegt de Meij. Zeeuws-Vlaanderen is en was men gewoon wat sneller bereid om in actie te komen. Walcheren en de Beverlanden kost dat altijd wat meer moeite. Waar zit dat hem in? Ja, mentaliteit denk ik gewoon. Het meer gezagstrouw zijn en zo. Ik heb het er hier altijd naar mijn zin gehad. Dus die rollende maatschappij in de Randstad is ook niet alles. Dus de Zeeuwse manier is ook een goede manier. En wat is die Zeeuwse manier? Nou, bedachtzaam, goed nadenken en dan toch een besluit nemen. En dat bevalt mij wel. Het bleef over het algemeen droog vandaag. Hier en daar in Zeeland een buitje bij een temperatuur van 8 graden. Dus dat viel mee. En dan natuurlijk de kerst. Wat gaat het worden? Kouder en ook regenachtig luidt nu de verwachting. En meer daarover straks in het uitgebreide weerbericht. Want ja, het kerstweekend is op deze kerstavond begonnen. En we hebben de komende dagen veel moois. Vanavond om 8:30 en 10:00 allereerst het concert van Joe Buck op festival Vestrock Downtown in Hulst. En morgenochtend, eerste kerstdag, is er dan vanaf 9:00 een speciale kerstuitzending van Geloof in Zeeland.
Dan is het ook het begin van de Zeeuwse documentaire week. We starten meteen morgen met de documentaire over de laatste 4 klederdrachtdraagsters in Arnhemuiden. En ook morgen de Zeeuwse eindejaarsquiz. Heel veel plezier daarbij. Alvast hele fijne kerstdagen en graag tot morgen.